Punten op de toog! Punten op de toog! En handballen op de toog! Wat kast je doen en beschijkt het hier? Maar het zit er hier. Ik zal er weer naar hier kameraden als gewonnen. Ja, man. Wat is een hangers, hè? Wat is een hangers? Wat is dit te grote? Dat is beter van weg nu. Ja. Ja, jullie weten wat dat betekent. Tournee Channel! 4-4, jongens, maar nou geen makkelijk nu. 4-4, wat koud je dronken en schenk het hier. 4-4, je ziet soms wel maar makkelijk hier. 4-4. Hey, hè? Ding, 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 ding.